Yes, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear or dread no evil, for you are with me. Ja, alhoewel ik wandel door de vallei van de schaduw des doods, ik zal geen kwaad vrezen, want u bent bij mij. Your rod and your staff, they comfort me. Uw stok en uw staf, die troosten mij. Well, let's first have a look at verse 4a. Laten we eerst een kijkje nemen naar vers 4a. You can read on your piece of paper. Yes, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear or dread no evil, for you are with me. Ja, alhoewel ik wandel door de vallei van de schaduw van de dood, ik zal geen angst hebben voor het kwaad, want u bent bij mij. Yes, and now it's very important for King David and for us to realize that we'll be going to the valley of death. It may not be literally death, but it's at least a valley of the shadow of death. En het is misschien niet een letterlijke dood, maar het is tenminste een vallei van de schaduw van de dood. And from this verse onwards, David is referring to the Good Shepherd as you and himself as I. De Heere is u en hij als een schaap is de ik-vorm. Yes. Well, it's quite clear why this is the case. En het is heel duidelijk waarom dit het geval is. Because from now on, the psalm will describe the long trek into the high country with its summer range. Want van nu af aan zal beschrijven de reis door het land tot aan een hele hoge bergtop. Well, we just finished summer. De zomer is naar het eind gekomen. And it still looks like summer if you look outside. En het lijkt nog steeds op zomer als je buiten kijkt. And the sheep, they go with bright weather. En de schapen gaan met helder weer. They will climb the slopes. Ze zullen de hellingen beklimmen. And they will live the whole summer in close companionship and solitary care together with the good shepherds. En ze zullen die hele tijd samen zijn met de herder. Well, they will have a good time. En ze zullen een goede tijd hebben. But it will take some effort because they will have to work their way up the mountain. Maar het zal wel wat inspanning vergen, want ze moeten de berg op. Yes, and finally, toward the end of the year, En uiteindelijk, naar het eind van het jaar, in fall, when the leaves drop, in de herfst, als de bladeren vallen, the sheep are driven back to the ranch where they will spend the winter. dan worden de schapen weer naar hun schaapskooi teruggedreven, waar ze de winter door zullen brengen. Yes, and it's this period between summer and winter that this psalm is about. This from verses 4 up until 6. Dus de versen 4 tot 6 die beschrijven deze periode in de tweede helft van deze psalm. And this is a very intimate period. En dit is een hele intieme periode. Because the sheep will be entirely alone with the shepherds. Want de schapen zullen helemaal alleen zijn met de herder. They are very close with him. Ze zijn heel dicht bij hem. And they will get his personal attention day and night. En ze krijgen dag en nacht zijn persoonlijke aandacht. And that's why these last verses are couched in such intimate first-person language. En daarom zijn die versen ook zo geschreven in zo'n intieme persoonlijke taal. You and I are joined together, my dear good shepherds. U en ik, wij zijn samengekomen, mijn goede herder. And we should not forget that there's a background of wild mountains. En dan op de achtergrond zijn daar die grote bergen. Rushing rivers. Stromende rivieren. Alpine meadows. En grote alpenweiden. And high rangelands. En grote hoge weidegronden. It looks like this. It's quite a difficult climb to get there. Het is nogal een moeilijke klim om daar te komen. Yes, though I walk through the valley of the shadow of death. Ja, al ging ik ook door een dal van de schaduw van de dood. This bit states that I walk through that valley. En dit gedeelte zegt dat ik mijn weg ga door het dal. Not that I enter it and stop there. Niet dat ik er binnenloop en er vervolgens stop. Or that I even die there. Of dat ik er zelf sterf. I have to go through it. Nee, ik mag er doorheen. So we may walk through the valley of the shadow of death in our lives. Dus wij kunnen in onze levens door die schaduw van de dood van het dal gaan. Dying is not an end. A door into a higher and more exalted life of intimate contact with the Lord. Maar het is een deur die hoger en verhevener leven met een innig contact met de Heer.
Death is but the dark valley opening out into an eternity of delight with God. De dood is slechts een donker dal dat uitmondt in een voor eeuwig verenigd zijn met God. It's not something to fear, Het is niet iets om bang voor te but an zijn. experience through which one passes on the path to a more perfect life. Maar het is een ervaring die men nu eenmaal moet doormaken op weg naar een rijker en ander leven. To meet our Savior, the Good Shepherd, in all His glory. Om onze redder te ontmoeten. Yes, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear or dread no evil, for you are with me. Ja, al ging ik door het dal van de schaduw van de dood, ik vrees geen gevaar, want u bent bij mij. Well, there are 3 reasons why a shepherd has to lead his or her flock through that valley. 3 redenen waarom een herder zijn of haar kudde via dat dal moet leiden. To get it into the high country with its summer range. Om het in de hoger gelegen gebieden te brengen. And we should consider these 3 reasons to be benefits. En we moeten denken over die 3 redenen als voordelen, goede dingen. And besides the fact that there is no other way to get into the higher grounds, En naast het feit dat er geen andere manier is om op die hoger liggende gebieden te komen. the long trek, the long walk has benefits as well. Die lange zomertocht heeft dus 3 voordelen. And if we accept that truth, we will thank the Lord for it. En als we die waarheid gaan accepteren, zullen we daar weer dankbaar voor zijn. So we don't have to be afraid of the valley of the shadow of death. Dus we hoeven niet bang te zijn voor dat dal vol schaduw van de dood. Because He is with us. Want Hij is bij ons. He even said in Matthew 28 verse 20, Hij zegt zelfs in Mattheüs 28 vers 20. after explaining about the Great Commission, Nadat Hij heeft gesproken over die grote opdracht. where Jesus says, "And lo, I am with you always, regardless of circumstance, and on every occasion." En dan zegt Jezus tegen ze, hou dit voor ogen, ik ben met jullie alle dagen, bij alle omstandigheden, wat het ook is. What an awesome promise. Wat een geweldige belofte. Amen. He was with us, He is with us, and will always be with us. Hij was met ons, Hij is met ons en zal altijd met ons zijn. Regardless of circumstance, and on every occasion. Onafhankelijk van omstandigheden of welke toestand het ook is. So this was the first reason. Dit is de eerste reden. And the first benefit of having the Lord as our good shepherd. En het eerste voordeel van het feit dat de Heer onze goede herder is. He will be with us, En Hij zal met ons zijn, regardless what will happen. wat er ook mag gebeuren. And although this is an absolute truth, En hoewel dit een absolute waarheid is, we can still have moments in which we don't experience God's presence. hebben we nog steeds wel momenten waarbij we Gods aanwezigheid niet ervaren. At least I have. Tenminste, dat heb ik. Yes, you too? Yes. That you're in the valley of the shadow of death, and that you don't feel Him. In de dal van het schaduw van de dood, als je Hem soms niet voelt. That you don't hear Him. Als je Hem soms niet hoort. That you don't see Him. That the disappointments, the frustrations, the discouragements, the dilemmas, De teleurstellingen en frustraties en ontmoedigingen en onmogelijke keuzes. the dark and very difficult days seem to be dead-end streets. Dat die donkere, moeilijke dagen doodlopende straten blijken te zijn. And at those moments, En op die momenten we can face all those things. Disappointments, frustrations, discouragements, dilemmas, so dark and very difficult days. we kunnen dus teleurstellingen hebben, frustraties, ontmoedigingen, dilemma's, donkere en zeer moeilijke dagen. At those moments, I really have to remind myself that there truly is no other way to get into that high grounds. En op die momenten moet ik mezelf herinneren aan het feit dat er geen andere weg is om op die hogere bergen te komen. How difficult this may be. Hoe moeilijk het ook mag zijn. And it can be very difficult. Want het kan heel moeilijk zijn. When we are in the valley of the shadow of death, life can be very difficult. Als we in dat dal zijn vol van schaduwen van de dood, kan het leven erg moeilijk zijn. It helps me and perhaps helps you as well. Het helpt mij en misschien helpt het ook jou. To remind ourselves again and again by saying to our good shepherd, Om onszelf in herinnering te brengen door het telkens weer tegen de goede herder te zeggen. "Oh Lord, this seems terribly tough.
O Heere, het zal misschien heel moeilijk voor me worden. But I also know for a fact that in the end it will prove to be the easiest and the best way to get me into higher grounds. Maar ik ben er ook van overtuigd dat deze weg uiteindelijk de makkelijkste en de beste weg is voor mij om hoger op te komen. So when I'm thanking for those difficult days in my life, Dus als ik u dank voor die moeilijke dagen in mijn leven, those dark days, die donkere dagen, I will discover that He will be there with me en Hij zal bij me zijn in my distress. in mijn moeilijkheid. At that point, my panic, my fear, my misgivings give way to calm and confidence in His care. En dan als vanzelf maken mijn paniek en wantrouwen en mijn twijfel plaats voor kalmte en vertrouwen. Yes, because He takes care of me. Ja, want Hij zorgt voor mij. Somehow, in a serene, quiet way, I'm assured that all will turn out for my best. En op de een of andere manier krijg ik dat intense gevoel dat dit alles voor mijn best wil gebeuren. Because He is with me Want Hij is bij mij in this valley, in dit dal. and things are under His control. En Hij heeft de boel onder controle. Knowing Him in this new and intimate way En Hem te kennen op deze nieuwe en intieme manier will make life much more bearable than before. maakt het leven veel draaglijker dan tevoren. The second reason, and therefore the second benefit of having the Lord as our good shepherd, De tweede reden en daarom het tweede voordeel van het hebben van de Heer als onze goede herder is the fact that He knows that it's a well-watered route. en is het feit dat Hij weet dat die route meer dan genoeg water voorziet. All along the way there will be refreshing water. Overal langs de weg zal er verfrissend water zijn. I already mentioned the rushing rivers. Ik heb al eerder genoemd dat er die beekjes, die snel stromende beekjes zijn. Yes, but there are also streams and springs. Maar er zijn ook stroompjes en bronnen. And the dew on the grass. En de dauw op het gras. During the summer months, long drives can be hot and tiresome. Gedurende de zomermaanden kunnen lange trektochten warm en vermoeiend zijn. The flock will be very thirsty En de kudde krijgt dan erg dorst in the intense heat. door de intense hitte. How glad the sheep will be for the frequent water places. En hoe zal de kudde blij zijn met die watervoorzieningen Along the valley routes, die langs de route door het dal zijn. where they can be refreshed over and over again. Waar ze steeds weer opnieuw verfrist kunnen worden. As Christians, we will sooner or later discover Als christenen zullen we vroeg of laat ontdekken that especially in those valleys, we will find refreshment by God Himself, the Lord Himself. dat we juist in die dalen van ons leven van God zelf de verkwikking krijgen. It's not until we have really walked with some very difficult valleys Pas wanneer we met Hem door hele zware moeilijkheden zijn gegaan, door diepe dalen, that we discover that He refreshes us right there on those very specific moments. dan komen we tot ontdekking dat juist daar Hij ons verfrist. And it's obvious that only those who have been through dark valleys can comfort or encourage others in similar situations. Het is duidelijk dat alleen zij die door donkere dalen zijn gegaan, anderen in soortgelijke situaties kunnen troosten en bemoedigen. The third reason and the last benefit of having the Lord as our good shepherd, De derde reden en het laatste voordeel van het feit dat de Heer onze goede herder is, He knows that it's the route where most food can be found. Hij weet ook dat dat de route is waar het meeste voedsel gevonden kan The worden. best grass grows in the valleys. Het beste gras groeit in de dalen. As Christians we may know for sure that He will give us strength En als christenen mogen we zeker weten dat Hij ons kracht zal geven. by giving us enough spiritual food. Door ons voldoende geestelijk voedsel te geven. Yes. So our good shepherd is with us. Dus onze goede herder is bij ons. He refreshes us Hij verfrist ons. and He strengthens us. En Hij geeft ons kracht. Verse 4. En dan de tweede helft van het vierde vers. Your rod and your staff, they comfort me. Uw stok en uw staf, die geven mij moed en troost. Yes, if I read all of this part from the Amplified Bible, it says, En ik lees het uit de uitgebreide vertaling, daar zegt het.
Your rod to protect me, and your staff to guide me, they comfort and console me. Uw knots om mij te beschermen, uw staf om mij te begeleiden. Zij bemoedigen mij en troosten mij. Wow. I always thought that there was one stick or one staff. Ik dacht altijd dat er alleen maar één stok en één staf was. I think most of you think that it's just one staff. En ik denk dat de meeste van jullie dat zullen denken dat er Well, één staf the is. shepherd had two. Two of them. De herder had er twee. These two. Die twee. Yes. I don't know which one was used by Moses. Ik weet niet welke door Mozes We gebruikt don't is. really know. But Dat weten we I niet. think he had a version somewhere in between or so. Maar hij had misschien een versie die er een beetje tussenin zat. Because the Ark of the Covenant was 5 feet long. So this one couldn't fit in. Dus die zou er niet in It's too kunnen. long. No. And this one could fit in. En die zou erin kunnen. So I think it was a size somewhere in between. Dus het zal waarschijnlijk een grootte zijn ergens tussenin. And we know that Moses had one staff. En we weten dat Mozes één staf So had. I think it was a combination of both. Dus dat is een combinatie van die twee. So in case you ask me after the service, what was the staff Moses was using? Was it this one or the long one? En dus als je hoeft niet meer te vragen van welke Yes. staf het is van Mozes. In the Middle East, shepherds still use both of them. This In one het Midden-Oosten gebruiken de herders nog steeds deze twee. and this one. En die. These are the common and universal equipments of the primitive sheepman or a shepherdess. At the age when the young shepherd, man or woman, starts to tend the father's flock, En op de leeftijd waar de jonge herder de kudde van de vader gaat houden, he or she takes special pride in the selection of a rod and staff. dan zijn ze erg trots op het feit dat ze een stok of een staf kunnen uitzoeken. It should fit his or her size Het moet passen bij de lengte and his or her strength. en de kracht die ze hebben. Yes, the young man or woman will go into the bush De jonge man of vrouw die gaat het bos in, and select a young sapling dug from the grounds. die uit de grond wordt opgegraven. So here are the roots Dus op dat punt zitten dan de wortels and here's the stem. en dat is het stammetje. Yes. So you know where this comes from, this ends. Dus dan weet je waar dat dikkere einde vandaan It's komt. from the roots. Het is daar waar de wortels beginnen. Yes, and it's dug from the ground. This is carved and whittled down with great care and patience. En dit wordt gesneden en gemaakt met grote aandacht en geduld. So if we start with this one, the rods, Dus we beginnen met deze, de knot. they have to make it smooth. Ze moeten dat helemaal glad maken onderaan. And this sapling itself is shaped exactly to fit in the owner's hands. En die stok is precies op de juiste maat om de hand van de eigenaar. And after preparing that, they will spend many hours practicing with this club En nadat ze hem gemaakt hebben, zullen ze vele uren doorbrengen om te oefenen. until they know met how die to knot. throw it. Totdat ze weten hoe ze het moeten gooien. Yes, with amazing speed and accuracy. Met geweldige snelheid en accuratesse. It becomes his or her main weapon of defense En het wordt hun voornaamste wapen van verdediging. for both him or herself and the sheep. Voor hunzelf en voor de schapen. So the rod is the shepherd's weapon. Dus die knots is het wapen van de herder. It stands as a symbol of the shepherd's strength, Het staat als een symbool van de kracht van de herder. power and authority Kracht en autoriteit. in any serious situation. Om een ernstige situatie te beëindigen. The rod is something which they rely on En die knots is iets waar ze op vertrouwen. to both safeguard himself or herself and the flock Om zowel zichzelf als de kudde veilig te stellen. when they are in danger because of bears and lions or whatever. Wanneer er gevaar is van leeuwen of beren. Secondly, the rod is used to discipline the sheep. En ten tweede wordt de knots gebruikt om de schapen te disciplineren. If the shepherd sees a sheep wandering away on its own, Als een herder ziet dat een schaap in zijn uppie afdwaalt, or approaching poisonous weeds, of hij komt in de buurt van giftige planten, or getting too close to other kinds of danger, of dat ze te dicht bij andere gevaren komen, the club will go through the air
En dan zal die knots door de lucht heen gaan en ze raken. Yes, well, not hurt them, but will drop somewhere in the vicinity, in the neighborhood of the animal. Het is niet om ze te baseren, maar het zal vlakbij hun in de buurt Yes, landen. so it will return. En het zal ook terugkomen. Thirdly, it is used to examine and count the sheep. En ten derde wordt het gebruikt om de schapen te onderzoeken en te tellen. Have a look at Ezekiel 20 verse 37a on your piece of paper. En kijk naar het vers Ezekiel 20 vers 37a op je papier. Yeah, the shepherd will take the rod and part the sheep's wool to have a look at the health of the animal. En hij gebruikt dus de knots om te kijken hoe de gezondheid van het dier erbij staat. Touch the wool of the sheep. En hij drukt in de wol van het schaap. Whether it's got bugs or fleas or whatever. Of er beesten in zitten. We'll use this one, the rods. Daar wordt die knots voor gebruikt. It says in Ezekiel 20 verse 37a, I, says the Lord God, will make you pass under the rods. En in Ezekiel 20 vers 37a zegt dat ik, de Heer God, zal u onder de herderstok doen doorgaan. Yes, if they return to the farm, Als ze terugkeren naar de farm, or the enclosed area with a wall around it, of naar de omsloten gebied met een muur the eromheen, sheep will pass under the rods. dan zullen de schapen onder die knots doorgaan. So shepherds can count them 1, 2, 3, 4. Zodat de schaapherder ze kan tellen. Yes, that's what it's also used for. En daar wordt het dus ook voor gebruikt. So the shepherd will know the flock is complete. En dus zal de herder weten dat de kudde compleet is. So the rod is used as a weapon, Dus de knots wordt gebruikt als een wapen, as a tool to get the sheep back, als een gereedschap om de schapen terug te krijgen. and as an instrument to check the flock. En als een instrument om de kudde te onderzoeken. Your rod to protect me. Uw knots om mij te beschermen. What spiritual lessons can we learn from the rods? Welke geestelijke les kunnen we leren van de knots? We should first of all stress that we can compare the rod with the Bible, God's words. Dan zou ik moeten zeggen dat we de knots kunnen vergelijken met Gods woord, de Bijbel. Just like the rod, the word will protect me. Net als die knots zal het woord mij beschermen. It was the rod of God's word that Christ, our good shepherd, used in his encounter with Satan during his desert temptation. Het was de knots van het woord van God die Christus, onze goede herder, gebruikte in zijn confrontatie met Satan. It's the same word which I can count on. En het is hetzelfde woord waar ik op kan rekenen. Again and again to counter the attacks of Satan. Steeds weer opnieuw om de vele aanvallen van Satan te kunnen afslaan. Secondly, the word will discipline me. Ten tweede zal het woord mij disciplineren of doen gehoorzamen. It will keep me from sin. Het zal mij van zonde afhouden. It comes quickly to my heart to correct me. Het komt snel tot mijn hart om me te corrigeren. To reprove me when I've gone astray. Thirdly, the word will examine me. Ten derde zal het woord mij onderzoeken. Psalm 139 verse 23 says, Psalm 139 vers 23 zegt: Search me, O God, and know my heart. Test me and know my anxious thoughts. Doorgrond mijn God en ken mijn hart. Peil mij en weet wat mij knelt. So, to summarize a bit about the words, Dus the rods, om samen te vatten over het woord. the word will protect me, Het woord zal mij beschermen. will discipline me, Zal mij disciplineren. and will examine me. En zal mij onderzoeken. Amen? Amen. So that was the words. Dus dat is het woord. Finally, we'll have a short look at the shepherd's staff. Dan zullen we ook nog een kort moment spenderen bij de herdersstaf. Your staff to guide me. Uw staf die mij begeleidt. The staff is essentially a symbol of the concern and the involvement a shepherd has. En die staf is een symbool van de zorg en de betrokkenheid van de herder bij zijn kudde. This staff is normally a long, slender stick. En de staf is dus normaal gesproken een lange dunne stok. Yes, often with a crook or hook on the ends. En dan vaak met een krul of met een haak aan het eind. So this is a part of a branch. En dit is een deel van de tak. See? So you've got the stem here. This is one of the branches. En dat is dus waarschijnlijk een van de takken. So you get one hook here.
En dus zo krijg je dus die haak. Okay. Just as the rod reminds us of the word of God, Zoals de knots ons doet denken aan het woord van God, so the staff is symbolic of the Spirit of God. zo is de staf symbolisch voor de geest van God. There are 3 areas of sheep management in which the staff plays a most significant role. En er zijn 3 gebieden van de schapenfokkerij waarbij die staf een hele belangrijke rol speelt. The first of these lies in drawing the sheep together. De eerste daarvan is het samenbrengen van de schapen. Secondly, it's a great help to draw them to the shepherds, En ten tweede is het een goed hulpmiddel om het ze bij de herder te brengen, so they can be examined with the rods. zodat ze met die knots onderzocht kunnen worden. And thirdly, last but not least, it's used to guide the sheep. En ten derde en niet het minste, wordt hij gebruikt om de schapen te leiden. So a shepherd draws the sheep together with the staff. Dus de herder die brengt de schapen samen met Die, zijn staf. Yes, he can, if he puts it around the neck of the sheep, he can put it to himself or herself. Hij kan het zo om de nek van de schapen en naar zich toe trekken. And to guide the sheep. En hij leidt de schapen daarmee. To give a gentle kick. Om ze een zacht tikje te geven. Yes? That's the staff. Dat is de staf. Okay, what spiritual lessons can we learn from the staff? En welke geestelijke lessen kunnen wij leren van de staf? That it's symbolic for the Holy Spirit. Omdat het symbolisch is voor de Heilige Geest. It's the Spirit that gathers His people. It's also the Spirit who draws us to the Good Shepherd to have us thoroughly examined. En het is ook de geest die ons tot de herder leidt om ons goed te laten onderzoeken. And it is a Spirit that guides us. En het is die geest die ons leidt. It says in John 16 verse 13a, Het zegt in Johannes 16 vers 13a. but when the Spirit of truth comes, He will guide you into the full and complete truth. De geest van de waarheid zal jullie, wanneer hij komt, de weg wijzen naar de volle waarheid. Yes, the Spirit will gather Christians, De geest zal de christenen samenbrengen draw us to the Good en Shepherd, zal ons naar de goede herder trekken. and He will lead us into the full truth. En hij zal ons leiden in de volle waarheid. Amen.